professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor snut, wat vist er nou weer uit? Professor Snoort had een feestslinger in de kniepoortjes. De slinger maakt van het schilderij naar de lampen. Hij neemt de stoel en zet die onder de lampen. De professor rikt. En rikt. Ja, spietig. De kinderen krek net bij. Ik weet al wat. Ik zet de stoel op de tafel. Ja, dan klim ik eerst op de tafel en dan op de stoel. Tjong, wat is dat heeg. Gauw draait er de slinger om een lamp heen. De stoel schoot wat heen en weer op de tafel. De professor zucht benauwd naar onderen. Haastig wil er van de stoel op de tafel springen. Maar dan... De stoel valt om en de professor rek. Hij griept om mennen. Daar viel er de lampen. Stief houdt er het ding maar de voorpoortjes vast. De lampen gaat heen en weer. Heen en weer. Help! Help! Ik val! Help me dan! Help me dan! Maar geen één kan hem jagen. Vetje Vieter, Romke de Mol en Tiets Trompet binnen naar de stad. Ze zullen cadeautjes keepje. Morgen is het feest op een bisteboord. Heel groot feest. Dan viert Pieter Patat zijn jitje. De professor is net maai. Hij zal de slingers ophingen. Pieter mocht vanzelfs ook net maai. Waarop daarom help? Is dat net de professor? Joehoe, professor, ik kom eraan. Nee, bloeden, Pieter. Wat? Ja, de mooiste kamerzetting. Oh, nou. Ja, dan is het geen verrassing meer. Oh, ik ben zo misselijk voor dat geslinger. Maar wat doe je dan, professor? Doe ik dan niet, Pieter. Ik ken je. Ja, ik ken je aan de lampen. Oh, maar net zo lang meer. Pieter Patat bleef voor de deur staan. Wat maakt er nou dwaan? Het gaat net goed met de professor. Dat begrijpt er wel. Pieter denkt en denkt. Ineen weet er wat. Hij draaft naar de keuken en helpt een theedoek. Dan draaft er hut weer om naar de deur. Gauw bindt de doek van de egen. Sa, nou kan er niet van de verrassing zijn. Nou, ik kom de kamer in, professor. Maar een doek van de egen. Dan kan ik niet zien. Ja, nou, kom gauw, Pieter. Ik liet haast los. En dan plof ik op een vlier. Kist u weer niet zien? Geen stek, professor. Pieter maakt de deur riepen en stapt maar de poortjes vooruit de kamer in. Stapje voor stapje komt er bij de tafel. Hij vielt de stoel en boven de stoel jette de professor heen en weer zwaaien. Dan greep hij de poortjes van de professor. Ja. Hij hing het stil. Nou maakten ze zonder ongelokken van de tafel klimmen. Zakje maar, professor. Ik hou je wel stief vast. Ja, je doet het. Wat ben ik blij dat ik zei, zo, Pieter. Ja. Jou mij maar een poort, hè? Dan breng ik tijd de kamer wel weer uit. De professor schoot Pieter naar boeten en docht de deur dicht. De slingers hingen krees in de kamer. De stoel van Pieter is versierd, de feesthoed staat klaar. Lokkig had Pieter niet jongen. Even later zit de professor gezellig bij Pieter in de keuken. Pieter had een grote taart bakt van zijn jidje. Hij spuit mooie roosjes van slagremmen. Mooi. Hast du zin aan een jitje, Pieter? Die taart lijkt het mij heel lekker. Ik weet het net, professor. Het is altijd hetzelfde, mami Jerry. Slingers, feest, hoed op. Je die vestjes, jongen. Pakjes uitpakken en taart eten. Ik wil graag wat oors. Ja, maar... De professor begreep er niet van. Wat had die Pieter een raar praat. Zou soms ziek wezen?
Nou, hij zucht er heel gewoon uit. Wat oors? Ja, maar wat dan, Pieter? Nou. Lees me dat nou eens even uit. Was het ook kegeltje? Maar zijn grauwe bal, weet je wel? Nee. Of was het circus? Of naar het zwembad? Of zwemmen op disco-muziek? Zwembadfeestje? Of was het een indianenfeest? Nee. Ik wil een koekjehapfeest. Oké. Een koekjehapfeest. Een koekjehapfeest? Wat is dat? Weet ik jimmer wat een koekjehapfeest is? Nee? Nou, mooi maar wegjen.